En dan hebben we vandaag bewolking, mist en donker waar. Maar dat zal de komende dagen verhoren. Dan komt er meer en meer zinnen. Dan komt er meer fleur. En dan worden de nachten al wat kouder. Maar dat past ook bij de tijd van het uur. Want de klok die tikt terug. Wel, joen en vannacht nog altijd hebben we het oer. Mist, bewolking, een temperatuur tussen de 4 en de 6 graden. De hoogste temperaturen op de eilonen. En de wind die speelt al een haterol. Die wordt krachtig in het kust- en waardgebied. Krijgt 4 van 6. En dat betekent dus dat het skraal omvielen zal en de windrichting oost-zuidoost. Morgen, we beginnen nog even met de bewolking, maar dan komt die dan toch de zinnen. Overal in de provincie. Flink wat zinnig. Wat een fleurige dag zal dat worden. En de temperaturen morgen zouden bij de 9 graden heen. En dat komt ik terug die wind, want die is matig en krachtig. De krachtige wind in het kust- en waardgebied. Het schrale waar. En de windrichting nog altijd in oost en zuidoost. We zetten op naar het weekend en het vooruitzicht. Sneeuw, snijden mandje, droeg waar, maar flink wat zinnen. Ja, prachtig gewoon. We kunnen de sneeuw helemaal op uit. En de temperaturen deze dagen zouden bij de 9 of de 10 graden heen. Maar we zeggen ik dat de nachtelijke temperatuur leger komt te liggen. Dus gaan we op naar frost onder groen. En misschien hier en daar letten we wat gledens. Zouden dan eerst voor het eerst weer strooid worden kennen. We moeten morgen maar weer even in het waarsjen.